Stoomvaste. Stoomvaste Radio. Voor u. Voor jou. Voor ons allemaal. Zeker, Jim. Ja. Alvorens we het gesprek starten, wil ik je toch even introduceren bij de luisteraars. De meeste mensen die hebben geluisterd de vorige keer, een paar maanden of vorig jaar, weten onder andere wat je allemaal doet in Suriname. Maar ik wil het toch even benoemen. De heer Dr. Hans Jim Rassam woont en werkt in Suriname. Hij is onder andere de algemeen directeur van de Intermet bedrijvengroep. Hij is projectdirecteur bij Trustbank Amana, huisarts, ondernemer en nog meer. Maar hij is een veelzijdige man die heel veel doet. En vandaag gaan we inderdaad praten naar aanleiding van wat er is gebeurd vorige week in Suriname. Dat we hebben gelezen dat er een bekende man uit het Midden-Oosten, Saoedi-Arabië, de heer Khalid Al-Aboudi, die manager is bij directeur van Sustainable Finance Solutions, in Suriname op bezoek was. En dat er ook een congres is geweest, heb ik zoiets vernomen. Maar het gesprek zal gaan over het plan van Trustbank Amana om het financieren van ondernemingen in Suriname te stimuleren. Dus het plan is om extra kapitaal uit het Midden-Oosten aan te trekken. En daarover willen we vandaag met de heer Rassam van gedachten wisselen. Wij zullen elkaar bij de voornaam noemen. We kennen elkaar al een aantal jaren. En dat is heel fijn dat de heer Rassam dit gesprek met ons wil aangaan. Het plan van Trustbank Amana om extra kapitaal, dat zal komen uit het Midden-Oosten. Daar willen we graag van gedachten met je wisselen. Oké, mooi. Nou, dan wil ik hier bij de luisteraars ook een hele goede middag. Hier in Suriname en in Nederland een hele goede avond toewensen. Nogmaals, hartelijk dank voor deze gelegenheid. Wat een eer voor ons. Het klopt allemaal wat je net hebt gezegd, Dennis. We hebben hier ook bezoek gehad van de heer Khaled Al-Aboudi. Dat is een meneer die in de Arabische wereld heel erg bekend is. Hij is well connected. Heeft toegang tot groter Arabisch kapitaal. En wij willen hem toegang bieden tot de mogelijkheden die wij hier in niet alleen Suriname, maar in de Guyana's en misschien zelfs in Latijns-Amerika voor hem hebben. Dus je moet je voorstellen dat wij met hem een brug slaan tussen deze kant van de wereld en de Arabische wereld. Maar dat wil niet zeggen dat wij Nederland overslaan, hoor. Nee. Het wordt misschien zelfs een driehoekverhouding. Want we reiken ook uit richting Nederland. Maar om te blijven bij het voornaamste doel van zijn bezoek is om Suriname op macroniveau, Suriname op mesoniveau, dus de private sector, maar ook Suriname op microniveau, in dit geval de Trustbank Amana, een helpende hand toe te reiken. Wie is meneer Khaled Al-Aboudi? Meneer Khaled Al-Aboudi is CEO geweest van de ICD. Dat is de Islamic Corporation for the Development of the Private Sector. Dat is een van de vijf poten van de Islamic Development Bank. En Suriname is al vanaf 1996 lid van de OIC. Dat is de Organisatie voor Islamitische Samenwerking. Dat is de tweede grootste lidlandenorganisatie na de VN. En die hebben, zoals de VN, hun bankiers zoals het IMF en de Wereldbank, zo heeft de OIC ook haar eigen bank. En dat is de Islamitische Ontwikkelingsbank. En die hebben hun private poot, zeg maar, of de poot om de private sector te helpen ontwikkelen. En dat heet de ICD. En daar is hij 11 jaar CEO van geweest. En in zijn hoedanigheid als CEO heeft hij de moeite gedaan om het toen enig lidland van de OIC hier in de Amerika's te helpen
om een eerste islamitische bank in Latijns-Amerika neer te zetten. En die bank heet de Trust van Kamana. Oh, fijn, fijn. Ik wilde even wat vanuit de website van Trustbank Amana naar deze inleiding van jou, Jim. En dan wil ik inderdaad verder eerst gaan over de principes van Islamic Banking. Hè? Dat staat op de website van de Trustbank Amana, dat gebaseerd is op evenwicht tussen welzijn en welvaart. Hè? Dat betekent niet alleen een bedrijf moet floreren, maar ook u als mens. Dat vond ik een mooie zin. En dit bankaire systeem, schrijven ze ver, is daarom bij elke stap ingericht op maatwerk. Dus niet alleen focussen op kwantiteit, maar ook op kwaliteit. En verder ik sla een paar dingen over, dan kom ik bij Trustbank Ama, biedt de andere manier van bankieren aan. Dat kan dienen als stimulans voor de economische ontwikkeling en diversificatie. Dus ze streven ernaar om de economische groei van micro, kleine en middelgrote ondernemers te stimuleren. Met name in Suriname, dus omdat ze daar gevestigd zijn. Dus misschien kan je ons dan meenemen, wat ik nu heb gezegd. Want de Trustbank Amana bestaat al een aantal jaren in Suriname, toch? Klopt. Het heette toen eerst de Finatrust Trustbank. Een 30 jaar geleden werd het opgericht door de toenmalige heer Jules. Ik ben de naam niet kwijt, maar in ieder geval, ik kom straks op zijn naam, maar het is opgericht in een tijd waarin het volk eigenlijk geen rekening meer kon over. Dus mensen zaten met hun geld thuis. De banken hadden toen besloten om geen rekeningen meer te openen, waardoor de mensen hun geld dus niet kwijt konden. Dus in die turmoils, zal ik het noemen, heeft hij dit op. Oh ja, het is meneer Jules Chin Wong Yu. En meneer Chin Wong Yu heeft toen gezegd, nee, wacht even, het is nog bon, we moeten toch wel. Dus hij was toen, hij werkte bij de Hakkerenbank toen, hij was daar ook van het NPSM. En is toen als eerste de Fina Trust begonnen. Daarna is hij de Fina Bank begonnen. Het verschil tussen de Fina Trust en de Fina Bank was toen dat de Fina Trust een secundaire bank was. En de Fina Bank was de primaire bank, want hij wilde uiteindelijk, na een aantal jaar, wilde hij toch een primaire bank hebben, waarbij dus de mensen een giro-rekening konden openen. Oké, even terug naar Fina Trust. Meneer Assam, even een tussenvraag. Kunt u mij vertellen waarom het destijds heel moeilijk was dan om een bankrekening te openen en waarom het in feite nog steeds zo moeilijk is? Oké. Dan moet ik even teruggaan naar die tijd. Het was nogmaals, het was een hele moeilijke tijd. Het was eigenlijk staat ook in een financiële economische crisis. Je had de eerste devaluatie. Maar ik kan er niet te veel van zeggen, omdat ik zelf toen in Nederland zat als student. Oké. Dus ik weet er niet te veel vanaf, maar eigenlijk zeg ik het in een nutshell. In het kort dat de mensen hun gelden niet kwijt konden bij de bank. Ja? En wat daar de reden toe was, daarvoor moeten we toch wel echt nog meer in de geschiedenis duiken. Maar dat was de tijd. Dat is een gegeven. En waarom het nu nog steeds moeilijk is om een rekening te openen, heeft meer te maken met dat de richtlijnen in de wereld steeds stringenter zijn geworden. Het heeft niet alleen met Suriname te maken, hoor. Het is overal in de wereld wordt het wat lastiger om vrijelijker, zoals wij dat hebben gekend, zaken doen in de bankaire wereld. Dennis komt uit de bankaire wereld, dus die kan je er alles van vertellen hoe dat is veranderd. Oké, om een verhaal even af te maken, de Fina Trust is verder voortgegaan als secundaire bank. En in 2015 hadden twee banken die daarna kwamen deze bank ook ingehaald, waardoor het de kleinste bank bleef. De oprichter van beide banken, meneer Chin Wong Yu, had me in de tijd gevraagd om bij te staan bij de Fina Bank en zitting te nemen in de Raad van Commissarissen. Dat heb ik ook
gedaan. Natuurlijk een beetje weifelend. Het is zoals Dennis heeft aangekondigd als arts en ondernemer. Heb ik hem ook heel eerlijk gevraagd. Maar luister, kijk, ik ben geen bankier. Ja, maar goed, hij keek naar wat wij hebben gedaan in de jaren daarvoor met onder andere ons medisch laboratorium, hè, MyLab, waarvan we nu al bijkans 65 prikpunten hebben in de districten. Dus de arme zieke mensen hoeven dus niet meer naar de stad te komen om hun bloed te laten onderzoeken. Maar die kunnen gewoon naar een van onze prikpunten gaan en dan krijgt hun resultaten dezelfde middag nog. Oké. En dat heeft waarschijnlijk geprikkeld en heeft hem doen besluiten om het te vragen om hem te helpen bij de Finabank. Ik wist toen niet dat hij terminaal was. Uiteindelijk is hij niet lang daarna overleden. Ik ben erin gebleven totdat ik in 2014, oktober 2014, in contact kwam met de toenmalige president van de ISDB, die met zijn private jet naar Suriname kwam en ten gevolg. Ze hebben hier een aantal presentaties gehouden en ik tocht door mijn Klevia Park. Zocht ik een stukje financiering van $5 miljoen voor mijn eerste fase. En in een side meeting met een van de managers zegt hij doodruk tegen me van brother, dit is te klein, $5 miljoen. I rather give you $150 million and you distribute to all these small projects. En ik keek de partner aan die ik had meegenomen toen als investment banker. Ik keek hem aan en ik zeg, heb ik het goed woord? Hij zei, ja, dat is het goed woord. Dus ik heb hem twee kaarten gevraagd. Eén kaart heb ik naar de Finabank gebracht en gezegd van, luister jongens, laten we de Finabank gebruiken als kanaal. Na twee maanden geen gehoor, hebben dezelfde aandeelhouders nog gevraagd om het te doen bij hun zusterbank, de Finatrust, de Trustbank. Ja? Dus dat zagen ze als een goed strategisch concept om die kleine bank om te bouwen naar een grotere bank. Nou, daar heb ik dus in januari 2015, dus twee maanden daarna, heb ik meteen de Arabieren gebeld. Eerste werkweek van dat jaar, 2015. En de rest is geschiedenis. Waar we binnen twee jaar hebben de bank omgebouwd tot een primaire bank, dus van een secundaire bank naar een primaire bank. Van een kleine retailbankje naar een business bank. En het derde vooral van een conventionele secundaire bank naar een islamitische bank. En dat wordt de eerste islamitische bank in Latijns-Amerika neergezet. Waar ook de Arabieren er versteld van stonden, omdat ze in andere islamitische landen, waar islamitische wetgeving was in de bankaire wereld, dat het daar maar nog niet lukte. Terwijl we hier zonder enige wetgeving aan islamic banking, dat we het wel snel voor elkaar hebben gepiept. Dat ze ons hebben uitgenodigd op een jaarvergadering om dat aan de wereld te vertellen hoe dat is gebeurd. Dus we mogen daar wel een klein beetje trots, maar vooral dankbaar voor zijn. Dat zeker. Iedereen heeft hier geholpen, hoor, hier lokaal in de bank zelf, de aandeelhouders, de toezichthouders, de centrale bank, die heb ik vorige maand ook een pluimpje gemaakt. En zeker ook deze meneer, de CEO van de ICD, de heer Khaled Al-Boudi. Maar bovenal, Dennis, jij en ik, we zijn gelovige mensen, bovenal onze schepper daarboven, hoor. Ja. Die zeker. Heeft het allemaal mogelijk gemaakt. Zeker. Maar Jim, het is een mooie inleiding over islamic banking. Hè? Ik heb het ook, ik ga even wat citeren ook van de website. Islamic banking is een systeem van bankieren dat in overeenstemming is met de geest, het karakter en het waardesysteem van de islam. En het wordt geleid door principes vastgelegd in de sharia, oftewel het islamitisch recht. Centraal in deze vorm van bankieren staat dat geld zelf geen intrinsieke waarde heeft en niet uit zichzelf kan toenemen. Om te kunnen toenemen moet geld op een productieve manier worden gebruikt. Dus in reële goederen worden geïnvesteerd. Geld creëren uit geld
alleen is verboden. Daarom is ja. rente niet toegestaan. Kijk, dat heb ik van de website van Trustbank Amara. Maar misschien kan jij hierover heel kort wat uitleggen aan de luisteraars. Ja, graag. Nou, eigenlijk heb je alles al gezegd, Dennis. Maar misschien kan ik je vertellen hoe dat in de praktijk werkt. Weer laten doorwerken. Kijk, het heeft natuurlijk wel zijn uitdagingen, omdat je werkt in een conventioneel systeem. Dus we zijn ook druk bezig in overleg met de centrale bank om dit ook te gaan begrijpen. Mag ik je even onderbreken, Jim? Misschien kan je het met een kort voorbeeld vertellen, een bedrag, om de luisteraars een idee te geven hoe het werkt met zo'n financieringsaanvraag, hè, en het bedrag dat wordt geleend. Ja, dus dat wil ik ook doen. Dat wil ik net doen. Dankjewel, Dennis. Maar ik moest dit even vooraf vertellen, dat je wel de medewerking nodig hebt van de toezichthouder, dat ik kan begrijpen. Dat wanneer je praat over een financiering. Eigenlijk moeten we niet meer praten over leningen, hè? Want het lenen, dat is een product dat wij Karpassan noemen. Wanneer je geld leent, dus de echte mening van het woord lenen, is dat iemand een bedrag leent, werkelijk leent, en er niks voor terugvraagt. Oké? Dus wij praten over financieringen. En je hebt verschillende vormen van, we hebben een hele waaier aan producten, maar ik zal één concreet voorbeeld noemen. Waar wij ons vooral nu op willen gaan toeleggen. We hebben al geoefend met wat producten. Maar één product is nu, is dat wij, stel dat een handelaar, een handelaar in handschoenen. Stel dat een handelaar handschoenen, al jaren handschoenen levert aan een ziekenhuis of ziekenhuizen hier in Suriname. Ja. En die 10.000 euro voor nodig zou hebben, wat doe je dan? Je gaat naar een bank, een conventionele bank, en die conventionele bank zegt van oké, goed meneer Assam, u heeft 10.000 euro nodig om handschoenen te kopen, dus u wilt een lening, voor ons noemen we dat geen lening, u wilt een financiering. Oké, daarvoor meneer Assam moet u wel met onderpand komen. U moet een perceel hebben, u moet een huis hebben. De goederen gaan we opnemen, dus dat wat u wil bestellen nu gaan we ook als onderpand nemen. Uw toekomstige inkomsten gaan wij ook als dekking nemen. Dus u hebt 4-5 dekkingen op een gegeven moment voor een klein luttelbedrag weer. Ja? Als ik dat nog niet genoeg, een vijfde dekking is ook een levensverzekering. Je komt hier niet uit als klein ondernemer. Ja? Oké. Wat kent Islamic Finance. Islamic Banking, Islamic Finance zegt nee, je moet kijken naar dat wat die man je vraagt. Als hij je vraagt om handschoenen te kopen, dan koop je die handschoenen voor hem. Ja? Je koopt het voor hem. Het is jouw eigendom als bank. Je verkoopt het. Hij verkoopt het aan het ziekenhuis. Hij cash je geld en jij split in de winst, bij wijze van spreken. Ja? Dus met andere woorden, één, je neemt maar één keer dekking, ja, alleen de handschoenen. En twee, dus niet vier dekking, twee, je verdient er ook op. Je deelt in de winst of je verkoopt het aan die ondernemer door met winst. Ja, dus even om het goed voor de luisteraars in beeld te brengen. Dus 10.000 wordt gefinancierd voor die handschoenen. Dus de ondernemer krijgt dan 10.000 ook in handen om die goederen te kopen? Nee, wij kopen dat voor. Jullie kopen maar die. Dit is een voorbeeld. Hij die goederen? Ja. Oké, dan gaat hij de goederen verkopen aan het ziekenhuis bijvoorbeeld. En het ziekenhuis betaalt hem 1200 euro bijvoorbeeld. Nee, 10.000 euro plus. 12.000. 12.000. Zijn winst. Ja, zeg 12.000. En dan trekt hij al zijn kosten af. Ja. En dan split hij de netto profit met jou. Maar je kan ook vooraf als bank zeggen van, weet je wat? Het spijt me, maar ik verkoop. Ik wil er 10% op maken. Dus ik verkoop die hele lading van 10.000 euro door aan jou. Toch? En dan betaal je me uiteindelijk 11.000 euro. Oké.
Ja. Snap je? Ja. Toch? Meneer Jim... En hoe die terugbetaling zal geschieden, daar heb je weer andere contracten voor. Dus, maar goed, het wordt ingewikkeld voor de nee, maar het is duidelijk zo. Dat is wel duidelijk zo. Ja, ik heb bijvoorbeeld een vraagje, meneer Jim. Stel, ik heb een neef in Suriname en die werkt al 7 jaar als barber bij een barbershop. En hij heeft een redelijk grote klantenkring. Maar hij wil graag voor zichzelf beginnen. Wat zou hij kunnen doen? Oké. Kijk, als het gaat om aanschaf van equipment. Dus ik heb net een bandenjongen gehad. Ja? Hij wil hier een banden uit Duitsland toch komen. Hij is met zijn partner gekomen. En we zijn erop aan het studeren. Dus je gaat kijken naar de waarde van die banden. Je gaat kijken naar de waarde van het equipment. In het geval van jouw neefje als barbier, we gaan kijken naar zijn behoeften. Wat heeft hij nodig? Heeft hij equipment nodig? Heeft hij gereedschap nodig? Ik bedoel, niet alleen stoelen, maar ook om haren mee te knippen. En waarschijnlijk zal hij ook een ruimte nodig hebben. Yes. We gaan kijken naar zijn investering, dat is één. We gaan ook kijken naar zijn dagelijkse behoeften aan kapitaal. Yes. Dat alles neem je zo in elkaar op. En dan ga je kijken wat hij als dekking kan geven. Als wij bijvoorbeeld alle equipment voor hem zouden moeten gaan aanschaffen. Ja, dan gaan we kijken naar de waarde van het equipment. Ik zeg maar het hoor. Stel dat het 1000 euro is. Ja, dan zal het equipment van ons zijn. Totdat hij... elke cent daarvan heeft terugbetaald met win aan ons. Oké. Nou, dat klinkt heel hoopgevend. Ja, want dat meteen je toch, dat de man afgehozzelen ze want wat moet mijn vader dan zijn? Mijn vader moet een drugsdealer zijn als hij het zelf niet heeft, als ik het niet heb. Niemand moet gewoon jaar, niemand moet gewoon om als onderpand te geven. Ik moet vijf dingen in dekking geven. Ik kon nooit uit. Dus er zijn... En daar hebben we dus over gepraat met die twee Arabieren die zijn geweest. Maar sterker nog, die man gaat instappen als partner. Oh, wauw. Hij gaat dus nu op zoek, Hij gaat nu op zoek naar, we beginnen Ching, we beginnen Salsa Afri, toch? We beginnen aan $2 miljoen, hij komt met $5 miljoen, is dat niet zo? Ja, maar dat is voor Suriname, is het allemaal mooi bedacht om te investeren voor die micro-ondernemingen, toch? Helemaal. Hoe zit het met bijvoorbeeld een ik bedoel, je moet natuurlijk ook kijken op een bilateraal niveau. Hoe zit het met de garantie vanuit de regering? Of hoe zit het daarmee gesteld? Nee. Even. Dus dan moeten we niet te veel... kijk, natuurlijk helpen we ook. Dat heb ik net uitgelegd. Die man is gevraagd te komen. Niet alleen om het bedrijfsleven te helpen, niet alleen om trust te helpen en het bedrijfsleven, maar ook om de regering te helpen. Hoor. Maar kijk, de regering heeft al heel veel moeite om zijn schulden in te lossen. Mm-hmm. Dus je moet nu niet een extra burden op de schouders van de regering gaan leggen door vragen om een garantie van ons nu. Maar het is ook iets waar we naar gaan kijken, hoor. Want ook dat moet in place gezet worden. Hoor. Maar we hebben het al heel erg moeilijk, dus weet je. Ja, dus jullie gaan het per definitie niet te ingewikkeld maken? Nee. En niet alleen maar naar de overheid kijken. We moeten ze juist helpen, we moeten de overheid juist helpen. Dus we gaan het nu, en dat is het probleem geweest. De private sector is nog een beetje te zwak geweest. We zijn nog veel te klein. Als we kijken naar Nederland, waarom is Nederland zo sterk? Omdat de private sector heel goed is. 9 van de 10 werknemers in Nederland zit in de private sector. Nog niet eens 1 zit bij de overheid. Hoor. Als je kijkt hier naar Suriname, toch? De meeste mensen zitten bij de overheid. En dan moet je geen enkele regering het kwalijk nemen. We pissen wel heel veel op regeringen, maar dat moeten we niet doen. Want wat doe je als goede vader? Als de private sector niet voldoende werk heeft voor ze, wat ga je doen als goede vader? Hier noem ik de mafipina toch? Dat je denkt, ja toch? Dat je denkt, dringen? Ja toch? Ja, dus dat klopt. Jarenlang, vanaf ik in Suriname was, hè, toen ik op school ging daar,
Dan leerden we ook over de, dat er geen werkloosheid, maar dan noemden ze de mensen die werkten bij de overheid, de geheime werkloosheid, hè, zoiets. Hè, het woord geheime werkloosheid. Omdat ja die mensen, je moest de mensen ook aan het werk hebben, laten ze wat doen, weet je wel. Anders zou je ze allemaal in de bijstand moeten stoppen en geld geven. Meneer Rassam komt ook uit Nederland, dus je zou het kunnen vergelijken met een soort melkertbaan. Nou, ik zou je eerlijk zeggen, Ray en Dennis, toen ik nog, ik was net nog gestudeerd, heb ik vanuit mijn studentenvereniging Suriname een stichting opgericht Surinamica. En ik kan je zeggen, we hebben de eerste melkertbaners, het waren geen melkertbaners, die hadden we zelf gecreëerd, maar we hadden de eerste 10 jongens en meisjes met behoud van hun Nederlandse salaris naar Suriname gestuurd. Het was zo'n succes. Met geld van minister Pronk, hij had toen een extra budgetje voor ons gecreëerd. Een 415.000 Nederlands toen, we spraken over Nederlandse guldens. Mm-hmm. En het was zo'n succes na een jaar, dat kan maar voor drievoudige bedrag doen naar 1,2 miljoen NF. Mm-hmm. Dus we hebben er alles mee geëxperimenteerd. Ik was toen net teruggekomen naar Suriname. En ik denk dat we het weer moeten gaan oppakken. Absoluut. Om terug te komen op het concept van melkertbanen hier in Suriname, is we zijn dus bezig daar de overheid mee te helpen. En dat is ook een van de mooie grote projecten die we gaan opzetten. Maar daar gaan jullie wat meer over horen. Oké, dus jullie gaan in principe dus ook meewerken aan een stukje om zeg maar bepaalde ambtenaren die moeten uitvloeien, om hun misschien van een startkapitaal te voorzien om te gaan produceren? Onder andere. Maar het wordt een heel programma. Dit hebben we nog niet besproken. Dit hebben we nog nogmaals met de ministers. Maar dit is wat wij hebben besproken. Ik zal het maar noemen onder de radar. Dus het zijn de partijen die informeel met elkaar hebben gesproken. En dat moeten we dus nu gaan formaliseren in een prachtig project. Ik kan me al iets erbij voorstellen. Ik neem aan dat, corrigeer me als ik het niet goed heb, maar dat er waarschijnlijk een bedrijf of meerdere bedrijven geopend zullen worden waar jullie mensen personeel zullen gaan aannemen. Juist, kijk, dat moet gebeuren. Dus mijn eigen ambitie is om de komende 3 jaar vanaf nu een 1000 nieuwe bedrijven van de grond te stampen. Dat betekent niet de 1000 bedrijven uitkomende van terug van Kamana of van Rotterdam. Nee, wij met z'n allen. Dus voor al die kleine jongens en meisjes te helpen. Kijk, op Peter Park ben ik begonnen met in 2018. We hadden hoeveel kleine ondernemertjes toch die hun waarde daar kwamen aanbieden. Nou, we hebben er nu bijkans 100 bij gehad. Hoor. Het zijn allemaal huisleiders die een stapje maken en zo. En we stimuleren ze allemaal om een NV van te maken. Dus je hebt productcontrole van micro-onderneming tot aan. Maar je moet niet alleen praten. Je hebt net toe, je doet. Dus het is ook niet alleen financieren. Kijk, wat we tot nu toe hebben gehad door de conventionele banken. Is, wacht even, die 100 pond gym of 500 pond hier en daar moet je aan. En dan ben je klaar met me. Nee. We willen ze coachen vanaf het begin. Zoals ik precies met 2 ondernemers net, wat voor jullie, voor dit gesprek, heb ik even met ze gezeten, ook apart. Ik heb mijn mensen met ze laten voorpraten. Maar even aangehoord, hey, stel was dit gewoon, toch? Hoor. Die ene zit in tentenverhuur, maar die wil gaan diversificeren in auto's. Nou, je weet, dan kan je denken, die andere, die ziet een gat in de markt in banden. Die banden die ze hier hebben zijn slechte kwaliteit en veel te duur. Die man kan ze goedkoop halen uit Duitsland. Hij krijgt gratis apparatuur mee van die Duitsers. Ja, prima. Het zijn kleine bedragen. Toch? Het zijn klein, maar deze jongen heb ik al geholpen. Het is een Marondra daarvan, hoor. Die heel succesvol is geweest de afgelopen 3-4 jaren. En ik heb hem zelf, omdat hij zoveel heeft gedaan en zoveel vertrouwen uitstraalt uit mijn eigen zak. Kan de via het programma die mevrouw zegt, of gewoon daarachter, dat is niet privé money. Niet jouw is niet privé money. Dan kan ik niet zo lang aan mevrouw dadelijk of zo. Tamara, meneer Rassam is Ribasrati.
is gescheiden. maar Jim, even terug naar, even kijken naar het financieren van, in de agrarische sector, hè? Voor de ondernemers die willen beginnen in de agrarische sector. Staan jullie daar ook open voor? Ja, tuurlijk. Dennis, we hebben hier, je hebt het net over een event gehad die we hier hebben gehad. Die man, die meneer Alaboudi, die wil bepaalde captives of industry spreken in bepaalde sectoren. Maar ik heb hem toen gezegd, dan ga je nog een week langer hier moeten blijven, want om mensen te vinden in deze sectoren, gaat maken dat je een dag kwijt bent per sector. Dus ik heb toen de captains of industry gesproken voor over die vier, vijf sectoren, waaronder landbouw. Ik heb ze hier in de ochtend gehad, zodat hij een aantal captains of industry in de private sector kon spreken. Dus ik heb ze allemaal 15 minuten gegeven, donderdagochtend, in ons business talk. Toevallig heet het ook business talk. En in 15 minuten hebben ze zich uit. En ik zei eerlijk zeggen, een van de speerpunten was de agrarische sector. En dat is ook zijn passie, niet met zijn expertise te maken. Want nadat hij CEO is geweest van de ICD, is hij CEO geweest van Stalik. Stalik is zeg maar het agrarisch investeringsfonds van Saoedi-Arabië, van het Saoedisch Koningshuis. Ja. Maar Jim, dit is nou geweldig. Dit is heel goed nieuws. Want dat zou betekenen dat we de agrarische sector in Suriname een push kunnen geven, toch? Helemaal. Dus we hebben hij heeft het 's morgens aangehoord van de private sector. En 's avonds hebben we een heel kleine verband. Maar goed, de president heeft het al up to the point gezegd. Dat hij met de Islamic Bank heeft gesproken. Dus we hebben gepraat op presidentieel niveau. En beide ministers waren toen ook aanwezig van financiën van internationale samenwerking. En men is zo enthousiast, over en weer, hè, beide, dat wij dus ook op overheidsniveau, op regeringsniveau willen kijken hoe we kunnen helpen. Nou, soms komt het dus eigenlijk uit een hele andere hoek dan dat je het verwacht, hè, Jim? Nee, helemaal. Maar dat maakt daardoor ook wel, toch? Dus daar moet je altijd luisteren naar. Je moet altijd blijven bidden. Medium horen natuurlijk, toch? Hoor. Zeker. Jim, we weten alles van, Jim. Maar Jim, die agrarische sector, even terug naar de agrarische sector. Want kijk, een grootschalig project in de agrarische sector kan de Surinaamse overheid, natuurlijk samen met jullie en met die meneer uit Saoedi-Arabië, kunnen we een push geven, wat ik zei. En dat zou ontzettend veel werkgelegenheid met zich brengen. Maar de producten die dan komen op de markt, dan zal natuurlijk de producten ook geëxporteerd worden naar het buitenland. Dus er komt weer divisie binnen in de kas. Dus kijk, dit is natuurlijk heel goed dat jullie besproken hebben met de president van Suriname. Sterker nog, Dennis, als ik je even moet onderbreken. Ja. Sterker nog, die markt heeft hij. Die markt hebben hun. Toch? En dan begin je met Saudi-Arabië, toch? Die hebben zoveel nodig. Die hebben zoveel nodig, dat van zoveel nodig. Dus die markt komen zwaar investeren in hun land. Hoor. Ja. Om hun voedsel veilig te stellen. Hoor. En hoe zit het met de kwaliteit eisen en de kwaliteitsbewaking, meneer Assam? Zij gaan het allemaal bepalen. Zij gaan het allemaal bepalen. Dus eventuele bijstudie van de Maikonanga aan technologie, de Maikonanga aan de investeringen, de Maikonanga aan alles. Gado bigere, Jim. Dennis, laat me mijn verhaal even afmaken. Ja, okay, dus wat ik wilde zeggen, het is, we moeten eens een keer gaan luisteren naar God. Ja? Dus dat wil zeggen dat wij deze samenleving moeten gaan ombouwen naar een samenleving waar value, waarde, normen, waarden gaan gelden. Toch? En wanneer je dat doet, dan gaat het aan je hart niet. Dus, en wat maakt hij pina? Noem ik niet aan mijn pina, omdat Gadono de of Gadono de. Nee, maar de Archie Gado. Ja? Want wanneer je luistert,
dan gaat hij je dingen toestoppen. En dan moet je de dingen ook zien. Je moet het ook gaan waarderen. Toch? En dankbaar zijn. Ik daarom dank u wel. Hij pas aan is. Omer je bedankt hoe meer je krijgt. Zeker. Hoor. Maar dat zeker. En jij zei het ook zo goed, Jim, waar we in dit programma altijd erop terugkomen, in elke uitzending, over de normen en de waarden in Suriname. De normen en waarden die we kenden voor de jaren 70, hè, daarvoor. Ja. En we hopen zo van ganse harte dat die normen en waarden weer terugkomen in Suriname. Nou, ook kapotgeslagen. Nou, weet je hoe ik erover denk, Dennis? Als ik analyseer gelijk door. Ik zit naar meneer Sam te luisteren. Ik hoor straks 1000 bedrijven. Dat betekent 1000 maal x maal werknemers. Nou, een bedrijf die heeft een bepaalde kwaliteit en een bepaalde uitstraling en eisen. En van daaruit ook misschien richting het onderwijs. En zo vorm je alweer een hele nieuwe waarde en normen kern, toch? Helemaal. En daarom zijn wij ook een Collega Academy begonnen, Ray en Dennis. Ik heb mijn eigen mensen getraind. We hebben 10 bedrijven in de zorg. Er werken al 475 mensen voor ons. Al die 475 mensen hebben we die training gegeven. En die training heet de Leader in You. En daar praten we over kernwaarden. Is aspirational values, dus ambitieuze waarden, maar ook basic to play values, minimum to play values. Dat wil zeggen dat brada te wan boasan doorgo, toch? Denk na, wees eerlijk. Dat zijn de minimale waarden die je moet hebben. Ifineroko in a young. Maar heel goed. Nee, maar Jim, dat is heel goed. Maar dat zou betekenen op de basisscholen in Suriname. Beginnen ook over de normen en waarden op de basisschool. Dus de leraren, de onderwijzers moeten dat onderwijzen aan de kinderen. Yes. Maar natuurlijk gebeurt het ook thuis. Thuis doet het ook de vader, de ouders doen het. Maar op scholen moeten ze dat ook te horen krijgen. Wat jij in jouw bedrijf zo goed doet, hè. Dus dat is heel uitstekend. Dus ik hoop dat dit navolging zal krijgen bij andere bedrijven. En ook terug naar het onderwijs, naar scholen. Met voorstel. Dus wij pushen het. Maar kijk, wij zeggen ook, we moeten ervoor waken dat het geen verkapte zondagspreek wordt. Dat zijn op zit ik nou in de zondagskerk of toch? Snap je? Dus je moet het blenden. Kijk, het gaat op een gegeven moment om gedrag. Wat je wil, kijk, ons onderwijs is erop gericht om skills te ontwikkelen. Kinderen moeten het leren, toch? Ze moeten kennis opdoen en ze moeten vaardig zijn, ergens in. Maar niemand praat over gedrag, hoor. Kijk, je hebt nu zelfs een specialisatie, behavioral economy. Ja? Alles is gedrag. Dat het fout gaat in de wereld die met ons gedrag te maken. Absoluut. Dat Limburg nu onder water stond iets met ons gedrag te maken. Absoluut. Maar zo is toch, Jim, vroeger op school in de jaren kregen we toch een cijfer voor gedrag. Weet je het nog? Ik weet niet, je bent ook op school geweest in Suriname. Ik had altijd de onvoldoende. Dennis, ik heb ook vaker buiten gestaan, hoor. Dus ik ken dat, Maar ik kreeg altijd een hoog cijfer voor gedrag. Ik ben een nette jongen, toch? Nee, Dennis, Is dat alleen maar Kami? Dat van mijn school. Maar dat jongen, kijk, neem maar voorbeeld. Ik zat met mijn broer daar. Mijn broer was een beetje ondeugend. Maar dat alleen al takje, neem een voorbeeld aan Dennis. Hij is een 9 met een hoofdletter. En de ander is een 9 met een klein letter, mijn broer. Dus als je terugdenkt aan de tijd, dan schrik je natuurlijk. Kom snel weer terug. Jim, meneer Sam, wat moet ik me voorstellen bij hoe hoog kan de rente oplopen? Nee, wij praten niet over rente. Wij praten over rendement. Wij praten over winst. Oké. Wij praten rente is verboden. Ja, rente is verboden. Nee, ik wou het nogmaals benadrukken. Hè. En als we het hebben over een mind change bijvoorbeeld. Ja, Dennis en ik, en ik denk u zelf ook hoor, we zijn ook vaker naar Dubai geweest. En daar zijn natuurlijk diverse culturen naast elkaar. Maar het principe van het werken en het vredelief omgaan met elkaar en de kwaliteit van het leven daaruit en de discipline die je in bedrijfsvoeringen ziet, dat is natuurlijk iets om 1000 punten aan te geven. Sorry, ik word even. Ja, je wordt eerst. Sorry, ik.
Ja. Dus nee, nogmaals, je zei ja. Ik zei, kijk Dennis, u waarschijnlijk ook, we zijn er vaker geweest. Hè, en als je dan kijkt hoe vredelievend men met elkaar leeft en hoe disciplinair men in het bedrijfsleven is. Hoe men ook geniet van de kwaliteit van het leven en wat die normen en waarden zijn. Ik bedoel, zo'n mindshift maken moet toch, als je geld verdient, enorm makkelijk zijn? Ja, maar die tijd, als het goed is, hebben we die tijd, of hebben onze ouders die tijd gehad. En we kunnen die tijd terugbrengen, hoor, naar die samenleving. Ja. En die samenleving noem ik een groene samenleving. Dus wij hebben, vanuit Flesia Park, hebben we een programma gelanceerd, dat wij de Green Spot Initiative noemen. En het is een plan of een programma dat op de korte termijn geschreven en uitgevoerd moet worden, om ons op de lange termijn te beschermen tegen allerlei crisis. Wat is het? In 30 jaar tijd willen we onze samenleving weer terugbrengen naar die tijd die mijn ouders hebben gekend. Ja, die een aantal van ons hebben gekend. Die wij ook hebben gekend, hoor. Die heb ik ook gekend, Jim. Ja, ik ook wel. Precies, daarom. En die waarbij er normen en waarden golden, toch? En dan had je zo'n vredige samenleving. En dat krijg je wanneer er normen en waarden gelden. Dat in afreden dat kwam tramo gwaai moni of tewamai kayu dat jamai amau jote yu dat tramo naki ya toch of in vrede dat kare gering gwaai kas moni dus daar wil ik het niet over, want dat is een aparte radio. Kijk, in de tijd wat Jim schetst, dan speelden we en we sliepen en de deuren stonden gewoon open. Hè? Alle deuren van de, iedereen lette op elkaar en niemand ging wat stelen bij anderen. Migrokona Keizerstraat, ik kan me niet heugen dat ik bij Australië. Precies. Nou, Australië, deuren etta, op wat deuren gewoon zonder dat je kwam binnen. Ja. Hoor. Ik bedoel, maar goed, het kan. We moeten inderdaad heel veel investeren in de samenleving. Ik ben blij dat je dat hebt opgezomd. Hè. Ik ben blij dat Ray ook de vraag heeft gesteld in verband naar andere culturen in Dubai als vergelijking. Wij in Suriname, en kijk, jij woont in Suriname, jij werkt in Suriname, wij zijn hier in Nederland, maar je weet het, de mensen die zijn geboren in Suriname, dat zijn de Surinaamse Nederlanders. Dat zijn ongeveer 150.000 mensen die zijn geboren in Suriname, die hier in Nederland wonen. Die zijn een groot percentage, zeker 40% of 50% van die mensen, zijn dag en nacht met Suriname bezig. En ze wensen natuurlijk dat het goed komt in Suriname over de normen en waarden. Kijk, wij spreken met heel veel mensen, Ray en ik en anderen. Mm-hmm. En we horen wat onze broeders en zusters in Nederland zeggen. Hè? Ze maken zich allemaal zorgen om wat er gebeurt in Suriname. En daarom zeggen we zijn één volk. Hè? In Suriname moeten we één volk. We moeten de Surinamers zijn Bremden. We moeten we moeten nooit praten over jij bent een Javaan, ik ben een Hindustaan, die is een Creool. Nee, we moeten altijd branden en zeggen we zijn Surinamer. Nou, weet je Dennis, één is dat totaal waar en aan de andere kant moet je dat ook niet onder stoelen of banken schuiven, maar uit het businessmodel wat ik hoor bij meneer Rassam. En als ik kijk naar hoe in andere samenlevingen, zoals het voorbeeld wat ik geef in Dubai, waar heel veel culturen met elkaar wonen en werken en plezier hebben, is het ook mogelijk onder de noemer Surinamer? Ja, zeker. Hoor, zeer zeker. Dus we zitten onder die schoonbaga. We gaan normen en waarden. Ik geef eerlijk toe, hoor. Het zou geen gemakkelijke taak zijn om een hele generatie, waar het is weggeslagen om dat terug te krijgen. Dus we gaan waarschijnlijk, daarom dat ik er 30 jaar voor uittrek, hoor, dus het gaat 6 regeringen overstijgen, maar we beginnen nu een heel noest om normen en waarden te laten gelden. Of het nou op een pleegjapark is, of het nou in een bedrijfje A is, of het nou vanuit de trustbank Amana gebeurt. We gaan het met z'n allen moeten doen. We gaan overal gaan wij die normen en waarden propageren. Meneer, ontzettend blij om dit te horen. Zeker, heel goed, Jim. Zeker. Meneer Rassam, die 1000 bedrijven ongeveer. Wat voor tijdsbestek moet ik daarvoor uittrekken? Dus niet. Ik heb heel noest 3 jaar genoemd.
Maar goed, goed activiteit, toch? En het moet goed mogelijk zijn. Als ik kijk nu al hoeveel mensen we hebben geprikkeld om in korte tijd een bedrijfje op te zetten. En met bedrijven, hoe net dat, NV1. Maar we hebben het over die huisslijter, die start met een Margusa-sap of een Pongesitair-sap. Oh, wow. Ja? En om het nog verder te prikkelen dan met dat Pongesitair-sap, die kan tegen jouw hoge bloeddruk je dringen. Toch, hij zegt geen bloeddruk. Of een Shuru-sap. Of suikerriet-sap. Toch? Bij vrouwen in de menopauze. Dat is uitstekend. Hoor. Dus zo zeg je dat je fenoas aan, maar hoor je, die amang, dat mij bij jouw machine. Hoor. Dat je dat aan mij pers. Maar we beginnen aan mij zeer een TV-badra, toch? Per maand. Doet die man er rustig nu 70 flesjes. En wat Dennis al zegt, in het verloop daarvan zou je ook kunnen denken aan de exportmogelijkheden. Precies. Dus dat is de volgende fase. Dus die Arabier is gekomen. Ze zijn met z'n tweeën gekomen. Hij zegt, weet je, jullie hebben veel te weinig food processing plant hier. Dus zo'n kleine man, die zijn suiker is zachtpers, ja, als je nog 100 weet te stimuleren om een aanplant te beginnen, een foodpersing kon je, toch? Dan moet je erin, je nog gaat verder processen tot een exporteerbaar product. Ja? Ja. Ja, nee, Jim, het is wel goed wat je hebt uitgelegd. Dus we moeten inderdaad, denk ik dat als de kleine ondernemers vandaag geluisterd hebben, dan zullen ze met de aanvragen komen. Ze zullen je wel platbellen, Jim. Nou, dat doen ze al hoor. We hebben vandaag al een paar gehad, hoor. Ja, ja, maar je hebt een team toch? De mensen van Thuisbank Amala staan er klaar voor, toch? We maken ze nu ready. En eigenlijk moet ik dus nu in mijn volgende meeting, want ik zie onze advocatenkantoor is er al, onze nieuwe mensen zijn er al, dus ik moet nu met ze gaan zitten. Hoor. Ja. En ik moet helaas dit programma verlaten. Ja. Maar wel met de belofte dat ik weer heel graag terugkom en vragen beantwoord van wie dan ook. Graag. Zeker, Jim. We zijn zeer dankbaar dat je tijd hebt vrijgemaakt om vandaag te praten met ons in Business Talks van Radio Stamvaste. We danken je heel hartelijk. We zijn niet aan toegekomen om even te vragen over de COVID-situatie in Suriname. We maken ons zorgen over dat de mensen dat ze een beetje nog steeds een beetje angstig zijn om te gaan prikken, weet je wel, om een vaccinatie te nemen. Ja, maar dat komt goed. Dat komt goed, Dennis. Ja. Dit COVID-virus gaat een griepvirusje worden. Zoals we alle griepsoorten hebben gehad. Hoor. Dus het komt wel goed. Abon, Jim. En we wensen je het beste. Nogmaals bedankt. En ik vraag het woord even aan Ray terug. Ja, meneer Assam. Dankjewel, Dennis. Meneer Assam, heel veel succes en we houden contact. Dank jullie wel. Bedankt voor deze eer. Ik groet ieder thuis, die thuis heeft zitten luisteren, mocht jullie vragen hebben, bel gerust om gerust langs. Oké, bye-bye. Dank jullie wel. Ja. Bye-bye. Bedankt tot Jim, het beste, daar. Ja. Nou, Dennis, ik moet zeggen dat de jaarprogramma's dat we maken, is het de eerste keer na een hele lange tijd dat we een beetje goed nieuws hebben. Tenminste, ja, althans, zo voelt het voor mij, hoor. Ja, absoluut. En ik ben ontzettend blij over dat er echt nu wordt gewerkt aan normen en waarden in Suriname, Ray. Nou ja, waar een begin is, hè? Zo is het, ja. Het heeft ook een beetje te maken met een mindshift in bedrijfsvoering en aan dat soort van dingen. Maar goed, meneer Assam kennende en hetgeen wat eruit voort gaat vloeien, dan moet dat in ieder geval in de bedrijven waar deze bank mee gaat werken, moet dat vanuit daaruit zal het wel zichtbaar worden. Zeker. En ik denk zelf dat inderdaad, hij had het over traditioneel bankieren, over weet je, conventioneel bankieren. Dus het komt allemaal goed hoor, dat mensen ook gaan nadenken dat we de ondernemingen in Suriname op een andere manier moeten gaan financieren en niet te veel zekerheden moeten gaan vragen. En niet altijd afhankelijk van de regering zijn. Ja, nee, precies. Ze moeten gewoon ondernemen. En je ziet dat mensen hebben creatieve ideeën in Suriname. Dat hoor je. Genoeg. Precies. En we kunnen ze helpen met dit programma. Brengen we de
de ondernemers, de professionals in beeld die het verhaal vertellen. En wij hebben op een ander soort manier wijze het gesprek met zo'n professionele ondernemer. En ja, sommige mensen zullen denken, hé, dat zijn journalisten. We zeggen, jij bent inderdaad een programmamaker. Ik heb mijn andere kwaliteiten. Dus we proberen een leuk programma te maken voor de... voor de luisteraars, maar, zodat ze hun kennis kunnen verbreden. En wat we ook graag willen doen, is niet alleen maar met kritiek komen, maar ook oplossingen aandragen. En dat doen we achter de schermen, dus bij deze een van ze. En we gaan het volgen en we gaan het ook begeleiden vanuit het programma. Zeker. Je hebt het gehoord, Business Talks en Business Talks. Ja, zo is het, zo is het. En je ziet dat Business Talks van Radio Standvaste bestaat al een aantal jaren, hoor. Alleen met corona en andere zaken waren we op een laag pitje. Maar nu zijn we al een aantal weken in de lucht. Elke maandag zo'n beetje. En als het niet lukt op een maandag, dan gaan we op een andere dag in de week dit programma verzorgen. Zeker. Dennis, wat ga je koken? Ik kook niet. Ik heb een lieve vrouw die altijd voor me kookt, Ray. Ik ben wel een goede eter, hoor. Oké, nee, dat is ook goed. Dat is te zien aan je. Nou, groetjes thuis. En bedankt weer, Dennis. Tot de volgende week. Tot de volgende keer weer. Dag. Dag, doei. Zo, ja, lieve mensen, dat was mijn collega Dennis Lapar. U bent afgestemd op Business Talks. En ja, blijf vooral genieten van de lekkere muziekjes vanavond op Standvaste Radio. Heel veel muziek. Ik ga ook mijn huis opzoeken. En ik zou zeggen, vertel het door en geef het ook door. Het is vanavond ergens deze week ook. Dan zal het weer op ons YouTube-kanaal staan. Het is Standvaste Radio. Nog meer gesprekken die gisteren gevoerd zijn door mijn collega Frans Pinas en heer Sien. Dus ons YouTube-channel die wordt weer compleet aangevuld deze week. Geef ze vooral door de gesprekken. Blijf het vooral volgen. En voor nieuws eerste hand rondom. En vanuit Suriname, ja, je weet waar je moet zijn. Standvaste Radio. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.